Duizenden Friesen hebben dit weekend een bezoek gebracht door een museum. Omdat het museum weekend wie een tal van musea vergees of een volle lege entree iepen. Het Fries Museum hier feest. Daar waren honderdduizenden bezoekers sinds de iepening van het nieuwe gebouw in september vorig jaar ontvangen. Hadden we absoluut niet verwacht. We kwamen hier aan, we zaten wat te treuzelen voor. En dan komen we binnen en we zagen een mevrouw staan en wat is hier aan de hand? En ineens zijn we de 100.000ste bezoeker. We hebben veel meer bezoek dan dat we berekend hadden bij de opening. Dus dat is fantastisch dat we na iets meer dan een half jaar al op 100.000 zitten. Ik heb orenplak in Friesland weet een drokte van belang in de musea. Die was bij het Fiskershuisje in Peersens Moddergat. Hier werd dit weekend boven dat begon maar de verkeer van zelfsbruidende fiskestruien. Dit is een weer met fiskestrui. Net speciaal voor jou, ik ga hem altijd doen. Okay. Maar ja, nu gaan we hierheen, dus dan valt het ook wel een beetje op zelf. Elk viskersplak hier dus zijn eigen viskerstrui, maar bepaalde patronen. Dus dat is heel interessant. Maar je ziet wel, die mevrouw die herkent het al. Dat het een viskerstrui is, een schipperstrui. De Fiskershuisjes maakt je bij gewonbeziekers indruk. Het verleden, hoe het wie best had. Ik ga hier ook al eens op het dik staan, daar, vanwege dat monument. Die viskers die hier om het even kan ben op dat. En dat soort dingen, dan prekken ze je wel eens naar. Even verderop in het Admiraliteitshuis in Dokkum binnen een protte glinsterende voorwerpen te zien. Een kostbare 17e-eeuwse collectie zilverwerk van de Tjerken uit Metselawier en Nijenwier. Nou, wat voor ons, de vrouw en mij zo speciaal is, dat dit zilver wordt. Dat is een naspeelzilver wordt uit Nijenwier en Metselawier. En als je wat naar weerster, dan word je dat even zeer verzeld.